Ik ben Mark. En ik ben Jonathan. Nou, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video van World of Bikes. Dit is de Gazelle Paris C7 HMB. Dit is de instap middenmotor e-bike van Gazelle. Deze fiets komt standaard met een Bosch middenmotor, met goede velgremmen en volvorksvering. Dit is het Purion display wat standaard geleverd wordt op de Gazelle Paris. Het is een vrij simpel display waar maar 4 knoppen op zitten. Allereerst de aanknop, dan gaat hij uiteraard aan. Dan hebben we hier nog de plus, de min en de walk assist. Nou, de walk assist is bedoeld om een steuntje in de rug te krijgen als je bijvoorbeeld een hellinkje op wil met de fiets. Gaat de motor je helpen. De plus en de min zijn multifunctioneel. Allereerst natuurlijk bedoeld om de ondersteuning te regelen. Als ik hier op plus druk, gaat hij in een hogere ondersteuningsstand. Nu in de turbo, als ik hier op min druk, gaat hij terug naar uiteindelijk de eco-stand of de off-stand. Je ziet hier ook de range staan. De range is gebaseerd op de huidige stand van de ondersteuning. Dus in dit geval de eco-stand. Als ik hem opschroef naar turbo, zie je dat die range naar 25 km gaat. Omdat de accu natuurlijk sneller leeg gaat als je meer vermogen vraagt van de motor. De plus heeft ook nog een andere functie. Als je die lang ingedrukt houdt, gaat de lamp aan. Nou, ten slotte heb je natuurlijk de minknop, die heeft ook een andere functie. Als je die lang ingedrukt houdt, dan ga je door het menu. Het totaal aantal kilometers is 90 km op deze fiets. Dan de range, de ondersteuningsstand en de tripteller. Nou, de tripteller kan je resetten door allebei de knoppen ingedrukt te houden. Omdat je op een e-bike al te maken hebt met een display aan de linkerkant, is het lastig om ergens nog een bel tussen te plaatsen. Nou, Gazelle heeft dat erg netjes opgelost door de bel weg te werken in het handvat. Het remsysteem op deze fiets is van Magura. Dat zijn hydraulische velgremmen. In de handvatten van deze fiets zit een oliereservoir en dat pompt olie door deze kabel naar de remmen. Dat zorgt ervoor dat je ook tijdens wat vochtige weer enorm krachtig kunt remmen. Bedankt voor het kijken naar deze video. Vond je dit nou weer leuk en wil je meer van dit soort video's zien, klik dan eventjes op abonneren.